allemaal, leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Ik ga deze week poging nummer 600 doen om een hele volle weekvlog te maken. Ik heb nu dit online staat waarschijnlijk echt al heel lang niks geüpload of heel onregelmatig of whatever. Maar ik weet gewoon niet meer waar ik de tijd vandaan moet halen. Oké, laten we gelijk maar doorspoelen naar dinsdag. Want je hoort mij hier nu nog 2 minuten praten over het feit dat ik het veel te druk heb met school, waardoor ik geen video's kan maken. Nou, dat veranderde nogal snel. Ik denk dat het tijd is om eventjes iets te gaan vastleggen. Er is een hele heisa natuurlijk rondom het coronavirus. En vooral hier in Brabant. Want in Tilburg en in heel Brabant zijn gewoon heel veel besmettingen. Dus ik snap eigenlijk wel dat er wel lichtelijk een soort van paniek is. Nu is de school dus in gesprek geweest. En nu gaan al onze spel- en danslessen sowieso niet door tot aan maandag. Maar de privélessen wel. Dus wel zangles heb ik nog wel. En theorielessen ook. Dus dat is allemaal weer heel erg vaag. Ik snap niet dat ze niet gewoon of kiezen om de school een week te sluiten, of ervoor kiezen om alles gewoon door te gaan. Het is allemaal gewoon paniek. Zo, nou, ik heb een turbulente ochtend gehad. Ik weet niet zo goed wat ik voor het laatst gisteren heb gevlogd. Ik ga dat heel even terugkijken voordat ik nu iets zeg wat ik jullie nog niet heb verteld. Oh ja, ik had dus verteld dat alle groepslessen en zo niet doorgaan bij ons op school. Dus ik heb vandaag de hele dag vrij, want ik had vandaag zangles, maar mijn zangdocent heeft zich vanochtend ook ziek gemeld. Dus ik heb ook helemaal geen zangles, dus ik heb niks vandaag. Vandaag werd ik wakker en voelde ik me gewoon niet zo lekker. Ik had gewoon heel veel paniek daardoor. Terwijl ik heb nu een beetje het idee van ja, misschien zit het allemaal ook wel heel erg tussen mijn oren. Kijk, dat hoesten, dat heb ik. Maar verder, ja, ik voel me best prima, weet je wel. Maar ik was toch in paniek. Dus ik snel de thermometer halen was al helemaal gedoe. Want dat was natuurlijk al bijna overal uitverkocht. Ik heb geen verhoging, geen koorts. Dus dat is, dat is een goed teken. Maar ja, ik was gewoon echt helemaal in paniek. Ik heb mijn moeder huilend opgebeld. En ja, ik was gewoon echt helemaal in paniek. Ik denk niet dat ik corona heb, want ik ben überhaupt het hele jaar nog niet verkouden geweest. Dus dat zat er ook gewoon al best wel aan te komen. Het is wel gewoon, je weet het gewoon niet. Je weet het gewoon niet. En dat maakt het zo moeilijk. Maar goed, ik hoop in ieder geval dat mijn verkoudheid gewoon echt een verkoudheid is. En dat het niet door gaat zetten. Ik ga zoveel mogelijk lekker thuis blijven. En dan hoop ik dat dit binnen een paar dagen weer weg is. En dan hoop ik ook dat de school volgende week gewoon weer normaal open gaat. En dat we gewoon weer lessen kunnen krijgen. Nou, hallo mensen, weer vanuit dezelfde plek. Ik ben vandaag ziek thuis. Ik had vandaag eigenlijk 2 lessen. Ik ben nu lekker op mijn bank gaan zitten. Ik heb mijn raam even een beetje open gedaan om een beetje frisse lucht te krijgen. Ik ga zo meteen lekker even huiswerk maken voor school. Want ja, daar heb ik nu alle tijd voor. Dus dat ga ik nu lekker allemaal afmaken deze paar dagen. Dus ik ga lekker uitzieken en dan hoop ik dat ik volgende week weer lekker op de been ben. En dan hoop ik ook dat school weer open gaat en dat we gewoon weer dingen kunnen doen. En toen kwamen er weer nieuwe maatregelen vanwege het coronavirus. Nou, het nieuws van vandaag is dus dat ik nog steeds heel lang binnen moet blijven als ik me ziek voel. En dat alle evenementen boven de 100 mensen worden afgeschaft. Daar moet ik even van bijkomen. Dus heb ik eventjes een chillavondje voor mezelf ingepland met kaarsen. Gezellige lichtjes, YouTube-video's, gewoon volledige me-time om even bij te komen van dit nieuws. Natuurlijk ook om mezelf te laten chillen, zodat ik sneller beter ben. Dus dat. Oké, hier moet ik even voor gaan zitten. Dus, nieuwe update. Ik heb tot 1 april geen school. Ik weet gewoon niet wat ik hiermee aan moet. Mensen worden helemaal achterlijk hier in Tilburg. Ik kreeg allemaal filmpjes van supermarkten die leeggeroofd worden. Ik weet niet wat ik hiermee aan moet. Ik ga morgen ook maar gewoon nog even naar de supermarkt om wat dingetjes in te slaan. Ik ga niet vol hamsteren, want wat een bullshit. Ik heb nog best veel eten in mijn koelkast, ik overleef het wel. Ik weet gewoon echt niet wat ik hiermee aan moet. Daarentegen heb ik wel nu 2,5 week de tijd om mijn schoolopdrachten af te maken. Ik had namelijk nog heel veel typewerk te doen. Nou, daar heb ik alle tijd van de wereld voor. Dus dat is 1 voordeel. Maar, ach, vreselijk dit. Echt vreselijk. Het voelt gewoon echt unreal. Het is net alsof je soort van in een oorlog leeft opeens. Ik weet niet, het is heel gek. Ik moet dit ook echt even gaan verwerken. En het is nu 10:30 en ik kan ook gewoon nog even niet naar bed. Ik moet dit gewoon even allemaal verwerken. En alsnog zit je met heel veel onduidelijkheid ook in je hoofd van hoe gaan de komende 2,5 weken eruit zien.
Wat wil school? Wat moeten we allemaal doen? Hoeveel moeten we skypen? Hoeveel? Snap je? Je weet het gewoon niet. Ik besef me echt heel erg hoe irritant het is dat jullie me nu de hele tijd in dezelfde trui zien. Maar ja, ik zit thuis, dus het boeit me ook niet wat ik aantrek. Dat snap je wel. Ik leef gewoon in truien, klaar. Ik ben nog steeds verkouden. En ik heb gewoon met mezelf afgesproken dat zolang ik verkouden ben, ik gewoon binnen blijf. En als ik beter ben, dan ga ik wel oprecht even overwegen of ik naar huis ga, naar mijn moeder. Want ik weet niet of ik er echt gelukkig van word om 2,5 week hier alleen in mijn studio te zitten. Vandaag staat op de planning. Ik ben eigenlijk vandaag van plan om video's op te nemen. Ik ben al bezig met een What I Eat in a Day. Ik wil graag een video maken over al het corona dingen en hoe ik erin sta. Gewoon eventjes een korte uitlegvideo soort van wat er nu gaande is bij mij. Dat ga ik denk ik dan ook vandaag gelijk online zetten. En ik wil graag een Get Ready With Me opnemen met gewoon een Q&A. Dus dat ga ik zo meteen doen. En dan ga ik ook vandaag nog aan school werken. Dat is een beetje denk ik hoe elke dag van mijn leven er nu uit komt te zien. Dus yay! Zo, goedenavond. Ik ben vandaag de hele dag bezig geweest met YouTube video's maken. Dus daarom heb ik niet zoveel gevlogd voor de vlog van vandaag, zeg maar. Ik heb vandaag 2 video's opgenomen die binnenkort online komen. En eigenlijk 3, er is er vandaag al 1 online gekomen. Dat gaat eigenlijk een beetje over het coronavirus en hoe ik erin sta en dat soort dingen. Maar goed, die staat dus al online. Ja, daarnaast heb ik ook nog 2 andere video's opgenomen. Dat is het enige waar ik zeg maar nu de komende weken naar uitkijk, is dat ik gewoon lekker veel video's kan opnemen. Maar goed, ik heb nu wel een beetje zoiets van dat ik eigenlijk ook wel heel graag naar huis wil, naar mama. Maar ik ben dus nog verkouden en ik hoest nog, dus ja, zolang dat niet over is, dan blijf ik sowieso hier. Ja, we gaan het allemaal zien. Zo, ik ben al de hele avond Sex Education aan het kijken, want ik moest seizoen 2 nog afkijken. Daar heb ik nu lekker de tijd voor. Ik heb ook even met mama gebeld, want ik moet wel zeggen dat ik nu wel al merk dat ik eigenlijk ook wel heel graag naar huis wil. Maar goed, ik ga eerst afwachten tot mijn verkoudheid, zeg maar, stukken minder slash weg is. En ik heb even met mama gebeld en die heeft me wel gerustgesteld, want die heeft ook echt gezegd van ja, Pam, als je echt weg wil, moet je me gewoon bellen, dan kom ik je gewoon ophalen. En ja, dat is echt super fijn. Ja, ik blijf nog een paar dagjes hier en dan ga ik denk ik naar huis. Ik weet niet, ik ben nu gewoon een beetje klaar met het alleen zijn. En ik wil gewoon heel graag bij mama thuis zijn. Goedenavond, het licht is een beetje raar, maar dat komt omdat het alweer donker begint te worden. Ik heb vandaag de hele dag in bed huiswerk gemaakt. En ik heb echt meerdere mental breakdowns gehad vandaag. Omdat ik merk gewoon heel erg dat door deze situatie ik juist heel erg een prestatiedrang krijg. Dat klinkt misschien heel raar, maar juist omdat we nu zo lang vrij hebben, verwachten de docenten natuurlijk dat we alles af gaan krijgen. Dat geeft mij gewoon ontzettend veel druk en daardoor kan ik eigenlijk gewoon geen moment eventjes ontspannen. Omdat ik continu in mijn achterhoofd heb van ja, maar ik moet wel dit nog doen voor school. En ik moet dit nog doen voor school. En ik ben gewoon van mezelf een hele grote stresskip. Kan me daardoor heel erg emotioneel laten lijden of zo. En dan kan ik gewoon heel erg in die negatieve vibe blijven hangen van fuck, ik moet superveel doen. En het moet nu af zijn. En ik moet er nu aan werken. En ik mag niet ontspannen. En ik mag niet eventjes Netflixen. Want ik moet dit eerst afmaken. En daar heb ik eigenlijk al de afgelopen 3 dagen last van. Dat ik dit in mijn achterhoofd dat zo heb. En vandaag werd ik wakker en dacht ik echt ja, ik moet er nu gewoon aan werken. En toen kreeg ik superveel stress en paniek en Maar ik heb me er toch toegezet en ik heb toch dingen gedaan voor school en daaraan gewerkt. Dus daar ben ik super trots op. En nu ga ik de rest van de avond echt even relaxen. Ik wil ook heel graag naar huis. Ik ga morgen nog even afwachten. Ik ga morgen denk ik nog even wat dingen doen hier. En dan ga ik denk ik vragen of mama me maandag komt halen. Ik kan hier niet 2 weken blijven zitten. Ik word echt gek. Ik ben helemaal gebroken. Maar ik heb vandaag de hele dag aan mijn essay gewerkt voor dramaturgie. En ik keek hier zo tegenop. Echt zo hard. En daarom heb ik mezelf zo verplicht om het vandaag te gaan maken. En I did it. Ik heb 16 pagina's volgeschreven. Ik moet alleen de afsluiting nog schrijven. Dat ga ik nu niet meer doen. Dat ga ik misschien pas over 2 weken doen. Want dan heb ik alsnog 2 weken de tijd om het af te maken. Dus finally done! En ja, ik denk dat dit voor normale hbo-studenten echt niks is. En dat die dit echt veel vaker moeten doen dan ik. Maar voor mij is dit echt gewoon verschrikkelijk, want ik ben dit gewoon niet gewend. Het voelt echt alsof ik weer een profielwerkstuk heb gemaakt. Vreselijk. Nu ga ik douchen. Ga ik nog even Netflixen of zo. En dan ga ik slapen.
Nou jongens, het is dag 5 dat ik alleen binnen zit. En ik ben nu echt op het punt dat ik het niet meer leuk vind. Ik ben nog steeds verkouden. Echt heel licht. Het is bijna weg. En dat frustreert me gewoon heel erg. Want ik wil gewoon heel graag naar huis. Ik zie het echt niet zitten om hier nog 2 weken alleen te zitten. Maar diep van binnen weet ik dat ik het nu gewoon nog niet moet doen. Ik moet gewoon niet naar huis gaan totdat ik volledig beter ben. Maar dat maakt me gewoon echt heel erg gestrest en heel verdrietig. En ik merk net dat mijn adem super hoog zit. Ik wil gewoon zo graag naar huis. En niet dat ik het hier niet fijn heb, want ik heb hier al mijn spullen en ik heb een super chille kamer. Maar ik merk gewoon dat ik het echt niet chill vind om zo lang echt helemaal alleen te zitten. Ik heb letterlijk contact met niemand. Ja, via de telefoon. Maar ik heb gewoon totaal geen sociaal contact op dit moment. En ik weet dat het ook de bedoeling is van dit hele corona ding, dat ik geen sociale contacten mag leggen. Ik merk echt wat dat mentaal met je kan doen als je zo lang alleen bent. Ik heb ook letterlijk al de hele dag niks gegeten. En het is op dit moment 4:10. Dus ik heb maar even een bakje fruit gemaakt om toch eventjes iets binnen te krijgen. Want anders word ik ook nooit beter natuurlijk als ik niet eens voedingsstoffen binnenkrijg. Maar ik heb gewoon heel erg veel stress. Ik denk dat ik gewoon heel erg blij ben als ik eindelijk naar huis kan. Prima om daar de hele dag niks te doen en alleen te zitten. Maar dan heb ik tenminste nog iemand om me heen. Goedenavond. Well, I look very good right now. Het is op dit moment 12:15. En ik ben eindelijk klaar met editen. Oké, nee, dit kan echt niet. Kijk hoe ik eruit zie. Ik moet het echt eerst van mijn gezicht afhalen. So, that's better. Dus, waar was ik? Ik ging dus eerst mijn video afmaken. Die is nu aan het uploaden, dus die is klaar. En dat is top. Ja, de beslissing is gemaakt. Mama komt me morgenavond halen. Dus dan ga ik Tilburg verlaten. En dan ga ik 3 weken bij mijn moeder thuis wonen. Het gaat even wennen worden, want ik ben denk ik echt niet meer gewend om met mijn moeder en mijn broertje in huis te wonen. Maar it's better, want ik ga het niet trekken om hier 3 weken lang alleen te zitten. Het heeft ook wel heel veel voordelen, want ik heb hier natuurlijk wel mijn eigen plekje en lekker mijn privacy. En ik kan lekker doen wat ik wil hier, maar ik ga het gewoon echt niet trekken als ik 3 weken lang alleen moet zitten. Dus ik ga lekker naar huis. Ik ga lekker naar mama en daar lekker zitten. Ik ga daar hetzelfde doen als hier, maar dan ben ik tenminste nog een beetje gezellig met mama. Dus mama komt me morgenavond halen. Dus ik ben morgen de hele dag nog hier en dan ga ik naar huis. En daar heb ik heel erg veel zin in en daar ben ik echt heel erg aan toe. En nu ga ik mijn tanden poetsen en naar bed. Dus bij deze ga ik ook deze vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Of ja, leuk, interessant. Om mijn week een beetje te volgen rondom al het corona gedoe. Ik blijf natuurlijk lekker vloggen deze paar weken. En ik hoop dat ik weer leuke video's voor jullie kan maken. En ik ben al very proud, want ik heb er al 3 opgenomen in deze 5 dagen. Dus er komen lekker video's online. Dus ja. Heel erg bedankt voor het kijken en dan zie ik jullie hopelijk bij de volgende video. Doei doei!